Dit is Hotel De Draak in Bergen op Zoom. En het is het oudste hotel van Nederland en de oudste onderneming van Nederland. De eerste bekende vermelding van dit hotel was al in 1397. En tot op de dag van vandaag, dus al meer dan 600 jaar, is het nog steeds een hotel. Ik heb gevraagd of dat we een rondleiding kunnen krijgen door dit historisch icoon. En ik loop hier al rond, dus je kunt het antwoord al raden. Nou, gelukkig ga ik die tour niet alleen doen, want er werkt hier iemand die mij alles kan vertellen over zijn hotel. Ik ben Frans Hazen, ik ben de directeur-eigenaar van Hotel De Draak. En over 2 weken is het 6 december en dan mag ik precies 40 jaar eigenaar van De Draak zijn. Een hotel is eigenlijk wat dan vroeger een herberg heette. Een herberg was vroeger een gelegenheid waar je zowel de gasten als de paarden verzorgd werden. Oh, de paarden ook? En de paarden ook. Okay. In die tijd was het zelfs in Bergen op Zoom verplicht om ook de paarden te verzorgen. Omdat Bergen op Zoom in de 14e en in de 15e eeuw een hele belangrijke handelsstad was. Kooplieden kwamen hier naartoe uit Italië, uit Duitsland, uit Frankrijk en Engeland. Treinen en auto's waren er niet. Nee. Dus men kwam, zodra men aan wal kwam, of in de buurt van Bergen op Zoom, ging men in de koets. En de koets moest op een gegeven moment gestald worden. En de paarden moesten ook verzorgd worden. Dus dat was op een gegeven moment de functie van een herberg. Wat we dan later hotel zijn gaan noemen. En hotel is eigenlijk weer afkomstig van hotel uit Frankrijk. Ja, precies. Paarden en gasten werden hier al van voor 1397 ontvangen en verzorgd. 1397? Ja. Dat betekent dus, dit is het oudste hotel van Nederland. Ja. Maar hoe weten we dat nou? In 1397 was er een stadsbrand in Bergen op Zoom. Alle panden die waren toen nog uit hout en ook een houten dakbedekking. Dat was de Draak toen niet. Die had toen al een stenen dakbedekking. Okay. En dat pand hiernaast ook, dat poortgebouw, de Olifant. Ja. Dat was vroeger één geheel. En die hebben de stadsbrand overleefd. De Draak wordt ook weer in de nieuwe archieven van Bergen op Zoom, na de stadsbrand, weer genoemd als herberg. Ja. Professor Nieuwkerk die heeft daar een jaar of 10 geleden in de Elsevier een uitgebreid artikel over geschreven. En ik heb, omdat wij inmiddels ook hofleverancier genoemd mogen worden, heb ik dat nog een keer uitermate goed laten onderzoeken. En daaruit kwam ook naar voren dat de Draak eigenlijk al bestond het begin van de 13e eeuw. Dus dan praten we eigenlijk over 1220, 1240. Zo, nog ouder dus? Nog ouder, ja. En dat kunnen we aan de keldergewelven zien. Oké. Ja. Zullen we daar naartoe lopen? Daar gaan we even naartoe. Ja? Nou, dan gaan we naar binnen. Ja. Het begint ook te regenen, dus het komt goed uit. Ja, dat komt daar goed uit. Dit is de kelder? Ja, hier gaan we dus de kelder in. Oké. Nou. Dus we gaan hier vanaf, zeg maar, van de 21ste, 22ste eeuw gaan we terug naar de 13e eeuw. We duiken letterlijk de geschiedenis in. Ja, inderdaad, we duiken de geschiedenis in. De kelders in die tijd die werden gebruikt onder meer ook. De gasten die gingen dus op de begane grond en daarboven wonen. En de autochtone bewoners die gingen in de kelders wonen. Oh ja? Ja, want in sommige kelders zie je ook nog stookgaten. Waar dan de mensen hun eten kookten. En de roken die ging vanzelf via de schouw boven. Ging die gewoon het pand uit. Want men was natuurlijk vroeger ook best commercieel ingesteld. Ja. Dus de bewoners namen genoegen met wat minder comfort. En het beste comfort natuurlijk in de herberg was voor je gasten. Klant is koning. Klant is koning en in die tijd zeker nog keizer. Ja, precies. Hier woonden ook mensen in de kelders. En kelders werden natuurlijk vroeger ook gebruikt om goederen op te slaan. Ja, dat snap ik. Daar ken ik het van. In die tijd hadden we natuurlijk nog geen diepvriezers en koelkasten enzovoort. Dus al het vlees en alles wat koel gehouden moest worden, dat ging ook in de kelders.
En men zou natuurlijk denken dat het oudste hotel van Nederland, dat in Amsterdam zou staan. Ja, precies. Dat is dus niet zo. Nee. Bergen op Zoom had vroeger een open verbinding met de Noordzee via de Schelde. Zuidelijker gelegen was Antwerpen. En natuurlijk Mechelen en dat soort steden. Ja. En wat dan vroeger bij de zuidelijke Nederlanden hoorde, was, laten we zeggen, internationaal veel bekender dan in die tijd Amsterdam. Toen Amsterdam nog op palen moest gebouwd worden, stond de Draak er al. Echt waar, ja? Ja, toen stond de Draak er al. Dus het was een hele belangrijke plek. Maar dat kwam niet omdat Bergen op Zoom zijn PR zeg maar, goed op orde had. Het was gewoon omdat het heel strategisch lag. Ja, het lag heel Iedereen strategisch. kwam er op wat voor manier dan ook langs. Precies. En Bergen op Zoom heeft natuurlijk ook heel lang de bijnaam gehad La Pucelle. En La Pucelle betekent de onneembare maagd. Bergen op Zoom was in die tijd ook een van de sterkste vestingsteden van Zuidwest-Nederland. Ja. En toen op een gegeven moment, toen in 1740, als ik het goed zeg, Bergen op Zoom werd ingenomen door de Franse troepen, was de Franse koning zo trots dat hij La Pucelle had in kunnen nemen, dat de naam Bergen op Zoom ook gegraveerd staat in de Arc de Triomphe. Echt waar? Ja, daar staat de naam Bergen op Zoom. Oh, in het Nederlands? In het Nederlands. Oh, wauw. Ja. Dus dat geeft wel aan hoe belangrijk ook de Franse koning het vond dat hij Bergen op Zoom had in kunnen nemen. Maar als ik zo even de toeristische... ik ga even de toeristen uithangen in Nederland. Ja. Niemand heeft het over Bergen op Zoom. Nee, maar dat gaan we natuurlijk wel veranderen. Ja. En dit gaat natuurlijk zeker helpen. Ja. We lopen dus nu vanaf de 13e eeuw naar de 21e eeuw. Nou, neem me mee. Dit was dan heel vroeg in de middeleeuwen de plek waar de koetsen stonden en de paarden gestald werden. Want men kwam via de zijkant op deze vierkante meters. Het is ook een vergaderzaal geweest. Oké. Wij hebben op een gegeven moment het plan gehad, iemand, de chef en ik, om hier dan toch met deze ruimte iets verstandigers te doen. En de mooiste keuken professionele keuken van heel Nederland weg te zetten. Ja. Althans, dat zijn de collega's van de chef die dat tegen hem zeggen. En ik wil die andere chefs ook altijd heel graag gelijk geven. Dit was heel vroeger, in mijn leerlingentijd, was dit het restaurant. Oké. En men moest heel vroeger, en dan praat ik vanaf 1900, moest men eerst in de grote zaal, dat was toen café. Ja. Dat was toen 13e eeuws. En als men hier wilde eten, ging men in de 18e eeuw. Even 500 jaar later. Even 500 jaar later. Oh, kijk, een mooi dak. Dat glas en lood is uit 1937. Dit is allemaal nog zo intact. Maar dat betekent dat de Tweede Wereldoorlog niet veel gedaan heeft in Bergen op Zoom, of wel? De Tweede Wereldoorlog heeft in Bergen op Zoom niet veel gedaan. Nee. Maar de Draak was door de Duitsers gevorderd. Toen de Duitsers hier in de Draak min of meer de baas waren, werden hier toch Joodse Nederlanders en mensen uit het verzet enzovoort, werden verstopt in de Draak. Oh. En die gingen 's nachts met hulp van de vorige eigenaar de Belgische grens over. Ah, oké. Welkom in het volgende museumstuk. Ja, we zitten dus hier in het huis Sint Joris, oftewel St. George. Wat ik al eerder vertelde, Bergen op Zoom was natuurlijk een hele belangrijke handelsstad. Ja. En veel kooplieden die verbleven hier omdat er tijdens de jaarmarkten geen belasting betaald hoefde te worden. Bleven ze wat langer in de Draak. En in deze ruimte hadden dan de Engelse kooplieden hun koord, zoals ze dat noemen. Het plafond enzovoorts is origineel. Ja. De schouw is er door de vorige eigenaar ingezet. Wel op de plek waar in de middeleeuwen ook een schouw heeft gestaan. Ah, oké.
Ja, dat wandmeubel is ook door de vorige eigenaar erin gebracht. Omdat dit in die tijd, in die 60er en 50er jaren, was dit zijn woonkamer. Dus dit was de woonkamer van het gezin Orbans. Want dat was de naam van de familie Orbans die toen eigenaar was van de Draak. Ja, dus die woonde hier? Ja, dit was hun woonkamer. Met het uitzicht op de Grote Markt? Of hoe heet dat? Het uitzicht op de Grote Markt. Ja. Ja, dat is niet verkeerd wonen. Oh, kijk eens. Als je hier kijkt, dat zijn dus die middeleeuwse bomen. Die zijn meer dan 1000 jaar oud. 1000 jaar? Ja, want die zijn natuurlijk in de 11e, 12e eeuw gebruikt om het gebouw weg te zetten. Maar als je al zo'n zware boom kunt gebruiken, Ja. dan heeft dat ding natuurlijk een veel langere historie achter zich. 1000 jaar oude boomstam onder een luikje. Ja, onder een luikje weggestopt. Ja, precies. Ja, het werd vroeger als constructiemateriaal gebruikt. Ja, inderdaad, ja. Dus Ja. het werd een beetje afgekrapt en hoppa, Ja, gehouden. wie weet denken we dat over 1000 jaar over stukwerk of zo. Dat, Exact. Ja. Exact. Goed, dan gaan we naar de 14e eeuw. Hè? De 14e eeuw. Dan komt het afstapje. Ja. Dit is dus het huis De Draak. Dit heet zo? Dit heet het huis De Draak. Oké. In de middeleeuwen werd het In den Draken genoemd, met de AECKE. Tijdens de Tweede Wereldoorlog zaten dus hier de Duitse mannen. Ja. Terwijl hier in de ruimte tussen het originele plafond en het plafond was vroeger veel lager. Werden dus de mensen uit het verzet en de Joodse medeburgers werden hier via de woonruimte van de vorige eigenaar in veiligheid gebracht. Maar je zit helemaal voor aan de straat. Ja, maar dat was toen nog dat was toen dicht. Oh, dat was dicht. toen oké. veel lager. Ja, oké. En de beste plek is natuurlijk je verstoppen in het hol van de leeuw. Ja. Dus hier zat de Duitse ortscommandant met zijn adjudanten enzovoort te eten en sigaren te roken. En hier werden dus de mensen in veiligheid gebracht. Wauw. En die werden dan op een gegeven moment via dat luik, Via dat kleine luikje daar? via dat kleine luikje, werden ze dus vanuit de slaapgelegenheid van de vorige eigenaar, werden ze daar naartoe gebracht. En dan via de achterdeur van de Draak werden ze in veiligheid gebracht. Oh, terwijl hier de mensen... Terwijl hier de Duitsers zaten. Ja, wat een lef heb je dan nodig. De vorige eigenaar heeft dus ook een hoge Nederlandse onderscheiding gekregen. Dat geloof ik. En ook een hoge Belgische koninklijke onderscheiding. Ook nog. Ja, en dit is natuurlijk een prachtige schouw. Niet uit die tijd, maar hij staat wel op de plek waar in de middeleeuwen ook een schouw gestaan heeft. Oké. En deze schouw is in 1975 door de vorige eigenaar hier geplaatst. Ja, oké. Die heeft in de tijd ook dat balkon hier aan laten brengen. En dat balkon doet denken aan het feit dat vroeger in de middeleeuwen een extra verdieping is geweest. En die extra verdieping ging tot hier. Oh, die liep tot hier. Zo. Ja, want als je daar kijkt, daar zie je nog een schoorsteen aanzet. Dus Ja, daar linksboven. dat stukje, ja. Oké. Dus daar heeft in de middeleeuwen ook een schouw gestaan. Ja. En als we naar linksboven kijken, Ja. dan zien we daar een landkaart. En dan zien we links daar zo wat aanzetten waar dan in de middeleeuwen een raam in heeft gezeten. De muur ging hier naar beneden toe. En in de middeleeuwen was dat gewoon een kleine open binnenplaats. Dit was buiten? Dit was buiten. Ja. Want dat waren de vensters van het achterhuis. Ja. En dit was het grote venster van het pand Sint-Joris. Wat er hiernaast is. Sint-Joris. Oh, dus ja, nu zijn we weer in een ander pand. Ja, we zitten nu in het achterhuis van de Draak. Ja. Ja. Wat een bizarre constructie moet dit zijn geweest, joh. Maar vroeger bouwde men niet op tekeningen. Nee, dat was men gewoon... deed het gewoon met de duim omhoog. Ja. En even kijken of het allemaal een beetje past en meet. Ja. En ja, dat is ook de reden dat er in Bergen op Zoom of in de Draak geen enkele muur recht in een rechte hoek op de andere staan. Ah, oké. Er werd gewoon op gevoel gebouwd. Ja. Maar dat gevoel was niet verkeerd, want Nee. we staan er al 625 jaar. Ik wou zeggen, dat is meer dan menig ander pand in Nederland. Meer dan menig ander pand. Nou, als je daar naar die puist kijkt in die gevel,
Dat doet denken aan het beleg van Bergen op Zoom door de Fransen in 1740. Dat stukje muur? Ja, en daar Okay. dat is restant van een kogel. Want Bergen op Zoom is door de Fransen om de stad in te nemen heel zwaar gebombardeerd door de Fransen. En ja, ik denk als je het helemaal afkapt, dan kom je een stuk metaal tegen. Dat was van een kogel uit het Franse beleg. Ik val van de ene verbazing in de andere. Ja, Dat is... ja, maar dat overkwam mij ook toen ik op een gegeven moment hier in 1985, januari 85, begon met verbouwen. Ja. Toen dacht ik ook van, damn it, wat kom ik hier nu weer tegen? En wat kom ik ook weer tegen? En mijn architect toen, een van de beste op monumentenzorggebied, die wist natuurlijk al heel veel van het pand. En die zei dan ook tegen mij als we weer ergens bezig waren van Frans, kom eens kijken. En dan wist hij het ook exact te duiden. Ja. Oké, nou dan gaan we verder naar weer de 21e eeuw, denk ik, toch? Ja, 21e eeuw, naar de hotelbar. Naar de bar, ja. Nou, ik volg. Onze allernieuwste aanwinst, de hotelbar. In gebruik genomen in april van dit jaar. Het is een cocktailbar waar we ook een soort streetfood serveren. Oké. Share dining, Ja. maar ook wel op culinair verantwoord niveau. Oké. Ja. En dit was dus vroeger de beurs? Dit was vroeger de beurs. Ja. Oké. Ook een apart pand. Dit was, die deur hier, die was er natuurlijk niet? Die doorgang was er niet. Nee. Die doorgang is gemaakt toen ik 3 jaar bedrijfsleider was. Want toen is dit pand door de vorige eigenaar aangekocht. Oh, het is langzamerhand uitgebreid. Het is langzamerhand uitgebreid. Vandaar. Want de dependance aan de andere kant van de Grote Markt, die heb ik in 1995 aangekocht. En de vleugel in de Fortuinstraat, die heb ik in 1999 aangekocht. Oh, dus het is langzamerhand aan het uitbreiden. Ja, het is langzamerhand aan het uitbreiden geweest. En de vleugel in de Fortuinstraat, dat is ook wel leuk. Die heb ik aangekocht 425 jaar nadat het op last van de Spaanse koning is onteigend. Aha. Want de toenmalige eigenaar had iets gedaan waar ze in Madrid niet erg blij mee waren. Dus toen werd het hele grote onroerend goed van de Draak werd in stukken gehakt. Ja. In de openbare verkoop, want zo deden ze dat dan. Ja. Je hoofd ging nog net niet op het dagblok. Maar alles Dan maar je eigendom. Ja, maar alles wat je had, dat werd gewoon onder je kont verkocht. Ja, inderdaad. En dat gebeurde dus ook met dat pand. En precies 425 jaar later heb ik het weer aangekocht. Dus dat is ook weer wel een leuk verloop van de historie. Ja, precies. Ja. Tja, overal in Nederland moet ergens een oudste van staan. En hier in Bergen op Zoom staat dus het oudste hotel van Nederland. Weet je dat ook weer. Ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor en dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.